In dit filmpje ziet u hoe u een opmerking bij een waterloop plaatst. Deze functie gebruikt u wanneer u het niet eens bent met het type waterloop naast uw perceel. Zo doet u dat. Klik op het tabblad Uw opmerkingen. Daarna op Toevoegen opmerking. Ga naar het perceel waarbij u het oneens bent met het type waterloop. plaats een stip in de waterloop. Klik op volgende. Selecteer bij type volgens u het type waterloop waar het volgens u om gaat. Is het taluut naast de waterloop een flauw taluut, dan vinkt u deze optie aan. Klik op opslaan. In het overzicht Opmerkingen Waterlopen ziet u nu uw opmerking staan. Wilt u nog een opmerking plaatsen, volg dan deze stappen nog een keer. Geef ook in uw gecombineerde opgave aan dat u het niet eens bent met uw bufferstroken.